Zoals je misschien al weet, heeft Microsoft heel veel geld gestopt in ChatGPT en zijn ze ook deels eigenaar. En het was natuurlijk een kwestie van tijd voordat ze daar iets mee zouden gaan doen en het dus ook zouden gebruiken in de producten van Microsoft. En dat is nu gebeurd. Ze hebben 2 producten bekendgemaakt en er gaat nog veel meer aankomen. Dus het onderwerp van deze video is 5 manieren hoe Microsoft ChatGPT gaat gebruiken. En ik ga dus ook die eerste 2 manieren laten zien en daarna ook vertellen wat ik verwacht van andere toepassingen die Microsoft gaat integreren met ChatGPT. Ik denk dat het echt een bizar verschil gaat maken. Laten we bijvoorbeeld al kijken naar Bing. Die heb ik hier aan de rechterkant staan met wat voorbeelden. Ik ga nu even klikken op een ander voorbeeld genereren. Dan staat hier bijvoorbeeld schrijf een quiz over een music trivia. Nou, daar wordt hier al een heel antwoord gegenereerd. Maar dit werkt dus ook met de zoekresultaten. Ik ga even kijken of ik daar nog een voorbeeld van kan krijgen. Hier staat bijvoorbeeld dat ik van elektronische muziek hou en dat ik naar mijn eerste festival wil gaan dit jaar. En dan vraag ik om aanbevelingen. Nou, dan krijg je hier aan de rechterkant al een heel mooi lijstje. En dat is dus een heel groot verschil met hoe zoekmachines op dit moment werken. Want normaal gesproken ga je op zoek naar informatie en dan pak je de websites erbij. Ga je er doorheen scrollen en dan pik je er eentje uit. En daar klik je op en vervolgens ga je weer zoeken op de website zelf. Nou, nu kan je in eerste instantie dus aan de rechterkant informatie krijgen. Dus antwoorden op jouw vragen. Maar ook als je websites gaat gebruiken, dan kan je dus binnen de website weer heel erg makkelijk zoeken met ChatGPT. Want we hebben al eerder een video gemaakt over dit onderwerp en ChatGPT kan dus heel goed samenvattingen geven. Dus in plaats van dat je gaat zoeken op een bepaalde pagina, kan je gewoon vragen aan ChatGPT waar staat informatie over dit onderwerp. Dan voorbeeld 2. Ik zit hier in een Teams-vergadering en ik klik even op de 3 puntjes. En we hebben al een tijdje de optie voor transcriptie. Dat is via opname en transcriptie. Transcriptie starten. Kan ik hier de taal instellen, bevestigen. Nou, dan houdt Teams dus bij wat er allemaal wordt gezegd tijdens een vergadering. En dat werkt ook best wel goed, zoals je hier aan de rechterkant ziet. En gaat ook redelijk snel. Dit kan je na de vergadering weer bekijken. Maar hier zie je dus nog geen AI. Nou, misschien een klein beetje voor het herkennen van de spraak. Maar dat is niet zo heel erg veel. Maar wat ze dus hebben aangekondigd, is dat ze ChatGPT hiermee gaan verbinden. Dat ga ik ook even laten zien met het artikel wat ik hier open heb staan. Wat je namelijk ziet is de functie Intelligent Recap. En in het Nederlands zal het iets worden als slimme terugblik. En dan zie je dus ook aan de rechterkant dat de voorgestelde notities zijn. Wat gaat er dus gebeuren? Microsoft kan met transcriptie dus heel mooi bijhouden wat er wordt gezegd. Maar door ChatGPT te integreren, wat ze dus nu gaan doen, kunnen ze ook heel mooi een samenvatting geven van jouw vergadering. Dus ze kijken precies wat er wordt gezegd en welke onderwerpen veel besproken zijn. En aan de hand weer van die samenvatting en van de veel besproken onderwerpen zijn er ook voorgestelde notities. Dat zie je hier dus in het voorbeeld. Hier staat bijvoorbeeld Serena wants to look at the sales report before she and Beth spent more budget on a campaign. En vertaald naar het Nederlands is dat Serena wil eerst naar het verkooprapport kijken voordat zij en Beth meer geld gaan uitgeven. En wat hier dus staat is automatisch gegenereerd door de AI. En het scheelt dus heel erg veel tijd, want Teams maakt de notities in plaats van dat je dat zelf moet doen. En als we nog even verder kijken, dan worden er ook taken voorgesteld. Dus hier staat Beth will follow up on their advertisement budget. En hier staat nog een voorgestelde taak. En zoals je weet kan je in Teams ook een vergadering opnemen. Maar nu worden dus ook slimme hoofdstukken aangemaakt. Dus aan de hand van wat er gezegd wordt, maakt Teams gewoon een hoofdstuk aan. Hier is bijvoorbeeld het hoofdstuk agenda. Dat begint bij 4 minuten 25. En dat weten ze dus door die AI. Wil je nou meer weten over deze functie in Teams en hoe jij het kan inzetten voor je bedrijf? Neem dan zeker ook even contact op. En zometeen ga ik trouwens verder met het voorbeeld ook van Outlook. Hoe ChatGPT wordt geïntegreerd in Outlook. En wil je trouwens op de hoogte blijven van dit soort video's? Klik dan zeker ook even op die knop om te abonneren. En kies ook voor duimpje omhoog. Want dan ben jij de eerste binnen jouw bedrijf die alle nieuwe handige functies weet. Oké, voorbeeld 3. ChatGPT in Outlook. Zoals je weet heeft Teams al voorgestelde antwoorden. Dan stuurt iemand jou bijvoorbeeld een bericht met hey, zou je hier even naar willen kijken? Of ben jij morgen aanwezig op kantoor? En dan staat er onderal ja, ik ben aanwezig. Of nee, ik ben er dan niet. Of ik ben een dagje vrij. Teams doet het al met een AI. Dus ze weten al wat iemand naar jou stuurt. En op basis van dat bericht kunnen ze al een antwoord voorstellen. Maar dit gaat er dus ook aankomen in Outlook, verwacht ik. En ik denk dat het ook in Teams trouwens veel beter wordt dan wat we nu zien. Maar in Outlook verwacht ik dus dat ze ook ChatGPT gaan gebruiken om tekst te analyseren. En op basis daarvan een antwoord voor te stellen.
En het zal geen kort antwoord zijn. Het zullen ook hele uitgebreide antwoorden zijn. En ik denk dat het zich ook gaat aanpassen aan de gebruiker. Dus dat gaat kijken hoe jij normaal gesproken antwoorden stuurt. Of wat jij vaak tegen mensen zegt. Dus dat ze al informatie gebruiken ook die jij naar anderen stuurt. En dat ze dat ook weer kunnen gebruiken dus. Om weer voorstellen te doen van antwoorden die jij dus de volgende keer kan sturen. Als we nu kijken naar de functies van Outlook, hebben we bijvoorbeeld templates. Nou ja, dat heb je echt al tientallen jaren. Hier aan de rechterkant, schablonen. Hier kunnen ze dus ook die voorstellen voor antwoorden neerzetten. En dus ook weer aanpassen aan eerdere antwoorden die jij hebt gegeven. En ik denk dat de autotext ook veel slimmer gaat worden. Dus we hebben autotext. Mocht je dat niet kennen, hou dan ook even ons kanaal in de gaten. Want daar ga ik ook een video over maken. Als je bij autotext iets intypt, een bepaald woord, dan geeft hij al gelijk een hele zin aan die je eerder hebt ingevoerd. Autotext vind je onder snelonderdelen. En als ik kijk bij mijn autotext, hier staan ze. Ik heb bijvoorbeeld gegevens. Nou, nu typ ik gegevens in. Dan staat hier al enter. Nou, heb ik dit gelijk al ingevuld. Maar autotext kan dus ook goed werken in combinatie met ChatGPT. Dan begin je iets te typen en dan wordt er vervolgens al een voorspelling gedaan van wat de rest van het antwoord zou zijn. En als we nog even verder kijken, je kan natuurlijk met ChatGPT heel makkelijk een samenvatting geven van een bepaalde e-mail. Het kan ook terug gaan kijken verder in eerdere e-mails die je hebt ontvangen. Dus hier staat bijvoorbeeld, zou je een reactie willen geven op het voorstel dat ik vorige week heb gestuurd? Nou, dan zouden ze dus kunnen herkennen dat het om een bericht gaat van vorige week. En die aan de rechterkant dan gelijk weer geven, zodat je niet zelf terug hoeft te zoeken naar een eerder bericht. Maar de AI dat al gelijk voor je kan doen. Voorbeeld 4, ChatGPT in Excel. En ik weet gewoon eigenlijk wel zeker dat dit gaat gebeuren. Want ik heb namelijk al video's gezien van grote tech-YouTubers en software-YouTubers die dit ook gebruiken voor hun formules in Excel. En ik moet er even bij zeggen, Excel is echt niet mijn hobby. Maar ik vind het wel leuk om voor deze video toch wat te proberen. Dus je kan bijvoorbeeld aan ChatGPT vragen, hoe maak je een autosom in Excel? Kijk, nu wordt er al gelijk een uitleg gegeven over hoe je dat kan doen. Maar soms weet je in Excel dus niet welke formule je moet gebruiken. Dus bijvoorbeeld, welke formule heb je nodig voor het gemiddelde? Ah ja, je wordt zo nog aangegeven alt plus, dan is. Nou, er wordt eigenlijk ook al een soort van uitgelegd welke functietoets je nodig hebt. Nu doen we het eventjes voor formule. Nou, zie je, dan geeft hij hier al heel mooi de formule aan. Dit is nog heel erg simpel, maar dat kan dus echt heel ver gaan en heel geavanceerd. En ik zal ook nog even wat beelden van een andere YouTuber in deze video stoppen. En daarin zie je dus ook dat je echt hele geavanceerde dingen kan doen met ChatGPT in combinatie met Excel. En nu gebruiken mensen het dus gewoon los van elkaar. Dus ze gaan eerst in ChatGPT zoiets invullen en vervolgens gaan ze naar Excel om het dan weer uit te voeren. Maar waarom zou je dat dus niet met elkaar integreren? Want Microsoft is natuurlijk toch de eigenaar van ChatGPT, deels. Dus ze kunnen het ook heel makkelijk gaan integreren in Excel. En ik denk dat het echt een kwestie van tijd is voordat het gaat gebeuren. En dan gaan we nu verder met nummer 5. En dat is de integratie van ChatGPT in het hele besturingssysteem van Microsoft. En dat ga ik nu uitleggen aan de hand van een aantal voorbeelden. Dus ik zit hier gewoon op Windows 11. En hier onderaan hebben we natuurlijk gewoon alle programma's. En we kunnen ook zoeken. Dus kunnen de zoekbalk ook gaan gebruiken. Nou, ik denk dat hier sowieso een integratie gaat komen voor ChatGPT in deze balk. Dus in plaats van dat je eerst naar Edge moet en dan Bing gebruikt, kan je dat ook doen vanuit deze balk hier onderaan. En dan kan je dus hier gewoon vragen stellen. Waar kan ik lekker eten? Nou, zoiets bijvoorbeeld. Nou, dan geeft hij hier al de zoek- en webresultaten. Maar in de toekomst gaat hier gewoon gelijk een antwoord komen. Klik op die knop om te abonneren als je op de hoogte wil blijven van dit soort video's. En je zou mij er ook echt heel erg mee helpen. Kies ook voor duimpje omhoog. En hebben jouw medewerkers dan veel vragen over Microsoft Teams of over Outlook of OneDrive? En kunnen ze wel een steuntje in de rug gebruiken? Neem dan zeker even contact op en dan kom ik misschien binnenkort wel bij jou langs om een training op maat te geven over die software en alle vragen te beantwoorden. Dit was een video van Time to Guide. Mijn naam is Timon en nu is het time to go.